Well, hallo. Laatste week had Chille Rellenos gemerkt en dat had me niet geglekt, so de ging ter hingen daaruit. Die weer zo groot sehr schmutzig, van vat getrokken zich de brood bij, de ging dus niet tevreden. En we gaan, nu wil ik die een beetje anders smaken. Nu wil ik die een beetje knijzen recept nog een beetje bijdoen. Mocht anders smaken, maar weer wat sehr schijn smaken. En we gaan, wat je moet gaan, wo we in China een restaurantje eten, een Chinese restaurant, Chinese restaurant. Die haben dafür was sie nennen Egg Rolls. Dat is deeg, dan hebben ze daar alles uit Grenzen en dan het abgeraten en dat Brot schmeckt grüblich schein. Nu wil ik zo'n deeg gestop merken, dat zijn een beetje zo dan de naam Schneisen tortillas. Dat nennt zich Egg Roll Wrappers. So, nu wordt den deeg hier, wordt den wezen wat we die merken. En dan laten we ons de Chile wat reichen en alles reinmerken van Fleischstoppen en dan in deze biedt deeg al en dan die broden. Ik leer wat zeer schijn smaken. Dan wordt een vielleicht bij ons nog een beetje zo dit lopen, aber dat je dan dood, dan is het schijn smaken. Okay, the ganz eerste wat we willen doen is dat vlees uitzuilen. First thing we're gonna do is marinate the meat. Roast beef. Hier hebben we 1 theelepel sippelpulver, 1 teaspoon onion powder. Hier hebben we 1 theelepel chesnekpulver, 1 teaspoon garlic powder. Hier hebben we grove zout, zoveel als je leven. 1 coarse salt, kosher salt to taste. Hier hebben we 1 theelepel grove pepper, 1 teaspoon coarse pepper. Hier hebben we 1 eetlepel gele citroensaft, maar niet gaan, dan doe je de andere citroenbrokken. 1 teaspoon lemon juice. Hier hebben we 4 kuffel Worcestershire sauce. Quarter cup Worcestershire sauce. En dat naam op Spanisch salsa inglesa. Waar dit niet gaan, dan loot je dat uit. Hier hebben we 4 kuffel soja sauce. Salsa de soja. Quarter cup soja sauce. Hier hebben we 1 theelepel paprika. 1 teaspoon paprika. En hier hebben we wat we naam eierbraun roast. Dat is een beetje rindvlees. Hebben we een soja derne stremeltjes gesneden. We cut it into very thin slices. Nu gaan we het al uittopereren en dan gaan we het uitzuilen. Gonna mix it all together and marinate it. Okay, nu hebben we het hier al gemixt. En wat ik vergeten heb is olivenoil. Dat is 100 schmerz, een stuk. 1,5 eetlepel schmerz te maken. Bij dit vlees is er nog dreig en dan doen we dat olivenoil te maken van ongeveer 1 eetlepel of zo. We're gonna put about 1 tablespoon olive oil in there, which I forgot to mention, because the meat is very, very dry. Wow. En nu gaan we het vleesje al aan en dan gaan we dat daar hier naar kwijt wiezen. Now we're gonna mix it all in and marinate it. Okay, nu hebben we het hier zeer fijn gemixt. Nu gaan we het in de lucht nemen en dan dat even nach in de fridge zetten. Mix it well, put it in a bag, put it in the fridge overnight to marinate. Wow, kijk maar. Zeer schijn. Oh ja, nu wordt het even nachloten. Zeer fijn uitzuilen. Let it marinate overnight in the fridge. Woehoe! Nu wil ik je wijzen over een deeg hier, de knijzen tortillas. Nou, dan wil ik je wijzen over een deeg hier, wat wordt te brokken. Waar je dit beobachten doen, hier hebben we 3 kuffel meel, 3 cups of all-purpose flour. Hier hebben we 4 eier, 4 eier, 4 eggs. Hier hebben we 2 theelepel zout. En hier hebben we water. We worden vielleicht 3 of 4 eetlepel water door te brokken. En dat moet koud water zijn. So nu gaan we deeg maken met al dat.
Na, wir haben uns einfach das geschafft. Hier haben wir Korn, wo wir die Feuereier hier nehmen. Und das kommt hier. Und dann den Salz. Und dann war das ist der Schädel hier. Dann wollen wir hier vielleicht ein oder zwei Eetlepel Butter nehmen, wo das Schädel hier. Kijk maar. Daar willen we met een deeg afhangen. Dan worden we een klein op eenmaal. En dan een beetje meer aan de thuis snijden, wat een fijn deeg hebben. Dan kun je dat weten. Dat verstoor je alle deeg te merken, niet zo? Zo, check maar, nu hebben we zo'n zeer fijn deeg. Hebben we die nog fijn doorgeknipt. Zeer schijn. En ik heb het doppelte de sap gebruikt. Want je wil niet zoveel merken, dan doe je bloß een halve de sap. En ik heb van ungefähr wat 6 eetlepel Butter gebruikt. 100 Mehl alle gebruikt. Vielleicht ein bisschen mehr, was immer haben. Ja. Nu wollen wir den Lot eine halbe Stunde zaten, weil wie viel von der Früchtegas, da wollen wir bloß am Ischab zaten. Da guckt mal. Wollen wir den mit Plastik bespreiten, dass der nicht uitdrehen wird. Und dann lassen wir den da rühren. Da braucht man eine halbe Stunde, aber wenn wir von der Früchtegas kriegen, meine Mama, mein Bruder kommt von der her, wo wir den am Ischab nehmen, vielleicht in der Luft nehmen, eine halbe Stunde. Okay, ich kann den Deeg entweder mit einem Rollhalt uitrollen, oder ich kann es mit einem Nudelschneider doen, mit dem Deeg rollen. Ich weiß mal, wie wir das schaffen. Ich fange mit das dickste an, wir wollen so dernesmehlig, und dann wird es so drehen, dass die fein. Das moet 2 of 3 Mal drehen und dann doen we dan 1 oder 2 laagjes met gedaan. So staat wat we den ganz fein dern haben. Das schafft man auch halt, aber ich das schafft vielleicht, dann haben wir ein kleines Gedicht eben, dann wir dann mit derner stellen. Ja, schafft sehr fein. Ich weiß erst schon mal merkst, dass du stark von einmal wieder drehen kannst, dann wird schein. Ja, nu war dann noch der zweite letzte Loch, das dann all sehr dern. Dann wird es auch drehen. Kijk mal. Dat zal met zo'n eggroll wrappers geven. Nu wel, want de peperschoten ben er al. Ja, kijk mal. Nu hebben we zeer fijn dern dicht. En dan worden we hier een beetje dicht, dat het niet te baat. En hier worden de krak 3 snijden, krak zijn zijdes wie brokken door. Worden alle zo, en dan zo fertig. Ja, kijk mal. Hier is Don Pedro, hier doen we onze peperschoten fijn reichen. En dan worden we in de plastic lus nemen. We zetten deze mes eruit. En dan dat we de kan fijn afschalen. Ja, kijk mal, nu hebben we alle smaak gereicht. Kijk, zie we dat eruit steamt dat. Nu worden we toemaken. Steck 15 Minuten laten hier bij schweiten. Dan gaan we de zeer fijn afschalen. Hier hebben we dat vlees wat we gisteren hadden geperkeld, marinated, gezudeld. Nu hebben we Don Pedro hier mes krijgt heute en dan willen we dat vlees bakken. Horcht mal. Oh ja, sehr schön. Okay, nächste wat we nog wel is wat Zeppelinbrood laden voor het vlees. Wat ben die Chštrucklaunt Chille Rolls nemen wel. Ja, wil je weten wat dat zit van ons voor ik heb. Ja, want je dat koud is, mij is dat koud. Nu wordt het vlees 2 snijden, wordt het heel mank. Helemaal erg brood en staat eruit. Oké, vlees had je weer zo fijn gebarbecued, daar buiten op de kool. En mensen worden vielleicht zeggen, nou wieso wil je dan niet liever bloos gemolden ground beef? Wat je dit heeft ganz onder je smaak. Dit heb ik daar buiten gebakt op ekenhout, dat heeft zo'n fijne druipje smaak. Dan wordt er wat van 4 viertels halve bitter gesneden. Dat heeft bloos een ganz onder je smaak, maar wanneer jullie wel dus gemolden vlees, dan krijg je dat ook. Maar dit kan je trotzdem rekken, dat heeft een beetje een ruige smaak, like een beetje barbecue. Doe kijk maar. Zeer fijn. Waar het alles staat. Dan hier maken we simpel eenmaal dichtbroden en dan servieren we. Horcht mal. Nu willen we dit vlees met de zeppelen
Steck 10 Minuten, 15 Minuten fein durchbrühen. Was wir alle rein haben. Da werden wir die Peperschoten voll stoppen und dann Eggrolls, Chille Eggrolls, Chille Rolls, Peperschoten rollen. Und dann kijk mal, weil die Peperschoten reich gebacken haben. Und steck 10, 15 Minuten lassen schweiten. Kijk mal, wie leicht es sich aufschaut. Halle das ein bisschen so eine Strand uittragen. En ze werden deze wel anders schreiden als gewöhnlich, wo wir hier einen Kopf aufschneiden. En dan wo wir das so dicht de voet zurücknehmen, so steht. Ja. Aber wie kann das wirklich leicht aufschneiden? Nu hält sich das Krack leck, wie wollen von der, das mal ganz anders schreiden. Ja. Krack so. Schaust du mal so wunderschön. Guck mal. Wow. Dat is de geheimnis. De eerst fijn reichen en dan de ene lust nemen en de laten met schweiten. Daarom hebben we wel goed mee. We worden hier gewoon wijzen dat nu zo is wichtig dat we de stengel alles te aanlaten. Ja. Nu hebben we alles gestaan. Oh, dat rekt maar zeer schijn hier van die Bern. Zeer schijn is dat zo auf de messer eruit gekert. En dan krijg je dat smaken, want dat fehlt en dan met zout en peper te maken. You can taste it. If it needs salt and pepper, you can add some. Okay, nu wil ik je mal wijzen wat we hier aan doen met deze chile. Hier hebben we een chile, die hebben we met een boek opgesneden. Dat staat. Daar doen we een beetje frisch neer, niet te schrakelijk veel. En dan een beetje kaas. En dan rollen we een beetje taub. Dat is goed neer, want hier wordt hij ganz en een dicht eigerold. Door kijk maar, dan wordt hier zit in de ploet neer, krijg zo. Ik wil je nog aanwijzen. Dat is goed neer, dat is een beetje sneddaak. We doen wat een beetje vlees neer. Nu wil je dat kan zijn, waar ze weinig brood in den stengel eraan hebben. Dat krijg zo. Bloos, je nu ook dat. Ja. En dan waar we die alles zo staat, dus je zijn kan, hier hebben we een heer, die laat dus een heer baby's, die slopen door. Waar die alles zo staat, en dan wil ik je wijzen, waar de nächste Staub wird sein. Hohoho. Okay, da werde ich mal wiesen. Das liegt, das hat ich diese Fendern gemerkt mit dem Nudelschnitter. Was ich dann aus, wir wollen noch ein klein bisschen Rata merken. Da geht Mäß so ein Kraxe Start. Und dann kann ich den einmal Krack schneiden, dass es dann fehlt. Da kriegt der Mund. Sehr fein. Ja, dann nehmen wir, schneiden wir den. So smakelijk, een beetje verduurd, door krijgt ze stoot. Kijk, zo. Woehoe. Ja. Dan nemen we een van deze peperschoten, nu kan je dat zijn, waar ze weer den stengel er niet wel aan hebben. Kijk zo. Ja. En dan doen we de eigen waar ze even vallen. Kijk zo, daar voor een touw. En dan nu hebben we een penseltje gevonden. Dan nemen we een penseltje en dan doen we op een klein beetje noordpenselen. En dan bakt die zeer smaakt op. Dat krijg zo. Zeer fijn. En dan waar we den hier ook door hem zo staat. Ja, een beetje schuin, dan wel een beetje met die spelen. Ja, dan wordt het krijg zo. En dan rollen we den raam. Kijk de mal dat. Woehoe! Hebben we nog een eruit. Ja, nu weet je wat het maakt. Want dat is een beetje gespeeld. Die man je proeven. Want eerst maar niet lekker, dan doe je nog eenmaal. Oh, dan nu kijk dan maar. Nu hebben we het vaak hier bij 360 graden. Nu hebben we den eerste hier neer. Oh, dat vangt ook al goed aan te prizzelen. Oh, kijk dan maar. Zeer schön. Nu kijk dan maar hoe fijn deze place dat je zit. Wow. Ja, kijk mal. Ik ben van der Seite tevreden met deze Chille Rellenos. Wow. Nog 2 Stecken, zo wie vorig. Ja, nu kijk mal, nu hebben die alle gebroed en deze zijn niet zo schmutzig als Feuerwerk. Deze waren nicht, daar hingen die uitkomen, die waren bloß einfach bloß nähren und meine mehr nähren. Schmecken sehr schön, nu werden wir eten. Da kijk mal, wir haben hier noch was dicht hier gehouden.
Weet je wat we dan wel? Daar wil nog kleine eggrol maken met een blus met vlees. Dus dat. En dan een klein beetje kaas erop. Doe de aarden, maar een beetje eerst maar in de aarden dus even. Dat krijg zo. Neem een penseltje. Doe de buitenkant zo staat. En zo even, doe kijk hem al. Dat gaat zijn. En dan de andere aardje ook zo staat. En dan kijkt men naar over in zo staat even. Kijk hem, en dan hebben we een smakend vleesrolletje. Meat eggroll. Ja. Die kunnen zo niet anders geweld. Schobelen. Wat immer. Hinderfleisch, Schweinfleisch, wat immer je hat. Du, kijk mal, dat zijn dan bloos vleesrollen. En er staat eggrolls. Met kleinste baan, dit heeft steakvlees. Schmecken sehr schön. Du, kijk mal, dat zijn dan bloos vleesrollen. En er staat eggrolls. Met kleinste baan, dit heeft steakvlees. Schmecken sehr schön. Nou ja, daar werden we dit nu moeten smaken. Dit kan je toe eten met eetschak en smoonvat, schobelen en rijst. Dat bloos je zo. Hier hebben we de vleesrollen. En hier hebben we de Chille Rellenos. En met vlees en kaas. Nu willen we dit smaken. Nou ja dan. Dat we dit moeten smaken. Dus ik immer zei, dat we dankbaar zijn dat God zo goed is te ons. En we gaan nu willen we dit smaken. Dit zijn Schtrucklaunt, Chille Rellenos, en er staat eggrolls. En er staat Chille Rellenos, hebben die anders gereid van jou hier zijn. Zeer heet. Er is dan zo fijn rijst van de buitenkant. Van mij zo fijn weg. Ik wil zeggen, voor mij, ik wil liever zo'n stip maken. En steeds de weinige Chille Rellenos. Deze zijn zo fijn. Niks niet schmutzig. Maar deze kleinetjes, die hebben bloos met vlees en kaas. Wow! Ik koop die meer aan de ook. Anyway, let me waiting. Wow! Nu gaan we ook gaan zien.